Oké, dames en heren, studenten, makers, iedereen die is aangehaakt, van harte welkom. Kijk eens om jullie heen. Wat jullie hier zien is volledig door onze studenten georganiseerd en in elkaar geflatst. Wij zijn daar hartstikke trots op. Het zijn onze studenten, sociaal werk MBO niveau 4. En dit is precies zoals wij hier gaan werken. Het doel van Stadslokaal Roermond is om studenten die in de dagelijkse praktijk kunnen gaan ervaren hoe het is en de theorie naar de hand kunnen gaan toepassen op de praktijk die zij zien in deze mooie binnenstad. Wij zijn ervan overtuigd dat juist door de studenten te laten ervaren dat ze nog meer in hun potentie en in hun kracht worden gezet. Wij zijn trots op hun dat zij een bijdrage mogen bijleveren, maar ook wij als docent tot wij ze hierin mogen begeleiden. Maar uiteindelijk doen ze het allemaal zelf. Stadslokaal is meer dan zomaar een plek. Het is een plek waar werelden samenkomen en elkaar versterken. Het is een plek waar de maakplaats, gildeopleidingen en die van de binnenstad Roermond en alle samenwerkingspartners tot één geheel worden gevormd. Hier op deze locatie verbinden wij cultuur en onderwijs en alles wat er leeft in de binnenstad op een hele unieke manier in Nederland. Buiten school, buiten de kaders en met elkaar. En dat is precies de kracht. Onze studenten leren niet uit dikke boeken of powerpoints in een saai lokaal. Ze leren hier vanuit de dagelijkse praktijk. Op hun eigen tempo, op hun eigen planning en samen. Ze zijn de aankomend professional voor het sociaal domein. Die al vandaag midden in de samenleving staan. Zo mooi om studenten in de stad te hebben. Een lerende omgeving midden in de maatschappij. Buiten de schoolmuren, hoewel jullie een prachtige nieuwe school hebben ook opgeleverd recent. Maar dat maakt het wel heel bijzonder om dit hier met elkaar te doen. Dus ik ben mega blij dat we dit doen. Hebben gedaan. En ik wil jullie als partners, we hebben als gemeente natuurlijk hier ook in geloofd en centjes aan gegeven. Maar ik wil mijn bijzondere waardering uitspreken voor de Founding Fathers ook wel die hier staan. En een groot applaus voor het commitment van Nestor en Gilde om hierin te stappen. Even kijken, dit is een buitenkant. Wacht. Oh, kijk. Nee. Oh jee. Maakplaats. Maakplaats, die moet hierbij. Ja? Oh, zo pakken we de hele binnenstad over. Ah ja? Dat is moeilijker dan je denkt. Nou, dan net hier zo. Was goed? Ja? Ah, ik zie waar die van mij moet komen, dat scheelt alweer. Jij bent mijn moeilijk de puzzelstuk. Kijk, voilà. Crash, mooie naam. Ja, dankjewel. Want je gaat hier crashen, begreep ik. Ik ga hier crashen, ja, klopt. En we zijn eigenlijk als het ware ook al gecrashed. En eigenlijk ook al een tijdje. Maar nu zijn we samen gecrashed met gildeopleidingen. Dus ja, dat is een hele mooie samenwerking die momenteel is ontstaan. Ook samen met de maakplaats, maar ook gefaciliteerd door vanuit Nestor. Want door Nestor zijn we eigenlijk in principe ook gewoon aan het pand gekomen. En we vinden het gewoon prachtig om te zien, zeker op zo'n dag als vandaag, ja, dat het hele mooie samenwerking op kan leveren. Ja, en ik zie heel veel jongeren. Ja. Wat is jouw rol binnen het verhaal? Ja, ik ben zelf projectleider bij de maakplaats. En dat doe ik dan samen met Gino Franke. En wij faciliteren momenteel alle zaken hier. Ja. En alle zaken, welke zaken? Nou ja, goed, ja, er moet nog van alles en nog wat gebeuren. Nou ja, er moet nog veel geklust worden. Maar daarnaast zijn we anders ook al bezig met het opzetten van een stukje dienstverlening naar alle creatieve ondernemers toe. Zodat ze hier dan eigenlijk ook gewoon terecht kunnen bij de maakplaats om lekker te komen flexwerken, ook te komen netwerken, maar vooral om samen te komen. En het mooie aan het hele verhaal hier met Gilde is dat de studenten eigenlijk ook een kijkje in de keuken kunnen nemen bij wat wij doen. Wat is dan nog een wens wat hieruit zou kunnen voortvloeien? Dat we straks actief worden op meerdere locaties. En in zekere zin is eigenlijk al een deel van de wens is eigenlijk ook al uitgekomen. Want we zijn nu momenteel al actief en op een vrij prominente locatie. Het Munsterplein. En nou ja, goed, het is toch ook wel een beetje een droom uitgekomen om hier ja, aan de slag te kunnen gaan. Ja, zo meteen staat hier de Winter Fever Arena. Participeren jullie daar ook nog mee in enige vorm? Dat is een mooi project natuurlijk. Dat is zeker een mooi project. Nou ja, we zijn in elk geval ook van plan om kerst samen dan door te gaan brengen. Dus als wij nou, ook wel een beetje gebruik kunnen maken van, ja, van de traffic, dan zijn we daar natuurlijk ook wel gewoon blij mee. Dus ja, goed, en vanuit de maakplaats zijn we natuurlijk ook gewoon op zoek naar samenwerkingspartners om de stad ook meer te laten bruisen op cultureel niveau. Precies, want dat is toch jullie doel ook? Dat is ons doel, ja, dat klopt. Ja.
Nou, je ziet het helemaal zitten volgens mij. Ik zie het zeker zitten. Ja. Nee, maar goed. We kijken eigenlijk gewoon vooral uit naar de nieuwe samenwerkingen en wat eigenlijk nog verder op ons pad gaat komen. En ja, hopelijk gewoon op meerdere locaties dat we nog meerdere maakplaatsvestigingen kunnen openen. En zo meer creatieve ondernemers en kunstenaars eigenlijk ook kunnen bereiken. Maar ook andere samenwerkingspartners. Dus daar kijken we echt ontzettend naar uit. Wens ik jullie toe. Ja, hartelijk bedankt. Nou ja, goed. 2025, dat sluiten we nu op deze wijze nu samen met Gilde. Sluiten we het mooi af. En 2026, dat belooft eigenlijk anders ook wel een mooi en spannend jaar te worden voor nieuwe ontwikkelingen en nieuwe samenwerking. Dus we kijken daar echt ontzettend naar uit. Dames, ik zie blije gezichten. Net de officiële opening achter de rug. Jullie woordje sprak al boekdelen. Wat zijn jullie wensen? Wat zijn mijn wensen? Goed dat we met... daar moet ik echt even over nadenken. Oh, dat weet ik wel. Ik wil een actieve samenwerking met de gemeente Roermond op het sociale domein. Ja. Dat we veel meer samenwerkingspartners, ook de kleintjes, dus niet alleen maar de grote, dat we die echt actief mogen betrekken bij de uitwerking van het sociale werk in de binnenstad. En dat we studenten echt meer plek en meer locaties gaan geven waar ze ervaring op mogen doen. Anne, jij bent ook een van de leraren van het Gilde. Ja. Ja, wat is jouw expertise in deze? Mijn expertise zit hem in het begeleiden van de studenten, het coachen van de studenten, maar ook het structureren samen met ze, zeg maar. En er zijn, letterlijk voor ze. Ja. Valt dit nog onder de categorie werken of is het gewoon alleen leuk? Het is ook leuk, het is ook hard werken hoor. Ja, het is heel hard werken. Ja. Ik denk dat mensen zich ook niet beseffen als je voor zo'n klas staat hoeveel uren werk en voorbereiding erin zit. Ja. En zo'n groep, echt kneden tot een groep, dat gaat niet vanzelf. Nee. Dat vraagt heel veel commitment en energie. Dus ja. Jullie zijn ook ooit jong geweest en nog altijd natuurlijk. Maar wat zien jullie verschillen of zien jullie parallellen net of wat is er veranderd? Ik merk wel dat als je kijkt naar het contact leggen en het contact uit jezelf aangaan, daar zie ik de grootste verschillen. Ik ben opgegroeid zo net met de telefoon, zeg maar. Maar de generatie na mij is opgegroeid volledig digitaal. En dan merk je wat corona heeft veroorzaakt, dat de drempel om op mensen af te stappen, die wordt steeds lastiger. En dat proberen we ook wel echt vanuit hier te stimuleren en te ontwikkelen. En het is heel tof om te zien welke groei je daar bij studenten in ziet. Ja. Maar ik hoor Felix net zeggen, de wethouder, had ik dit vroeger ook gehad, dan was het met mij nog goed gekomen. Het is goed gekomen, maar dat is wel een verschil, toch? Dat was toch in jullie tijd nog niet zoiets? Nee, in onze tijd was het vooral klassikaal en vooral in de busopstelling in de klas. Hè? Ja, en dan de PowerPoint en dan was het klaar. En de generatie nu, die leert ook anders. De maatschappij vraagt ook andere dingen. En ik denk dat wij er als onderwijs zijnde in mee moeten bewegen. Ja. Willen wij de studenten nog actief en betrokken houden, dan zullen wij daar zelf ook een andere route in moeten gaan bewandelen. En ik denk dat dat met Stadslokaal een mooie eerste stap in de richting is. Ja, lijkt mij ook. Mij lijkt het ook heel leuk. Ja, ben ik het mee eens. Zou je zelf ook nog willen? Als ik opnieuw naar de schoolbanken mocht, ja. Ja, ik hou wel van de vrijheid en de ruimte en het experimenteren en het mogen fouten maken, zeg maar. Want daar denk ik wel van dat we het meeste van leren. Ja. Nou, dat is het mooiste antwoord wat je kunt geven als lerares. Al dan niet in de schoolbanken, maar daar gaat het niet om. Ja, klopt. Succes! Nou, dankjewel. Dat gaat wel lukken. Bedankt. Ja. Hoi. Lieve heren, wat zien jullie er mooi uit? Jullie maken deel uit van deze nieuwe maakplaats. Wat ga je doen? Ja, we lopen stage hier vanuit 5. Dus we lopen niet stage bij Maakplaats. We lopen stage vanuit 5 en dit is eigenlijk de locatie waar we vanuit wij onze projecten draaien. Wat is 5? 5 is een soort van overkoepelende zorgorganisatie van Roermond, zo kan je het eigenlijk zien. En dat geldt voor jou ook? Ja, voor mij ook. Ja, wat hoop je hier dan te kunnen leren? Ja, vooral met verschillende doelgroepen werken. En ook met verschillende doelgroepen meer informatie opdoen. Hoe je elke doelgroep kan aanspreken. Hoe je met elke doelgroep kan omgaan. Dus ja, je kan allerlei dingen leren hier. En vooral in de binnenstad. Hier loopt elke doelgroep rond. Dus het is alleen maar beter. Ja. En hoe is het voor jou? Ja, heel positief. Ik ervaar het heel fijn. We zitten nu in ons 3e leerjaar. We hebben 2 jaar les gehad echt in de schoolbanken. En vanaf dit jaar zijn we eigenlijk volledig hebben we daarvan afgestapt. En draaien we nu vanuit dit punt. Het is heel handig, het zit heel dicht bij de doelgroep. Het is dicht bij van allerlei instanties. Dus voor projecten draaien is het echt ideaal.
Wat Ayub al zei, je hebt heel veel verschillende doelgroepen in de stad. Je hebt het Paradies, dat is misschien 2 minuten lopen. Dus veel jongeren, et cetera. Ja, nou ja, alles zit inderdaad een beetje in de buurt. Hè? Hebben jullie nu ook als een persoonlijke voorkeur die je dan ook kunt ontwikkelen? Dat je weet welke richting dat je dan later daarmee uit kunt gaan? Qua doelgroep bedoel je? Ja? Nou, qua doelgroep hebben we eigenlijk van alles wel. We hebben dingen met ouderen georganiseerd. We hebben basisschoolkinderen, we hebben middelbare scholieren. Dus het zit allemaal... we hebben alles eigenlijk wel al gedaan. Mijn voorkeur gaat uit naar middelbare scholieren. Dat vind ik heel leuk om te doen. En jou? Jongeren. Jongeren, ja. Voor mij is alles jongeren. Laten we zeggen, leeftijdscategorie ongeveer 13 tot 18. Dat is wel mijn voorkeur, ja. Maar hier hebben jullie ook concreet wat aan om nu te peilen van waar ga ik mee verder? Waar kan ik het verschil maken? Is dat een doel voor jullie? Ja, dat is natuurlijk uiteindelijk het doel van een sociaal werker. Verschil maken in de wijk, wat betekenen voor de wijk. En ik denk dat we dat vanuit hier heel mooi kunnen doen dit jaar. En voor jou? Ja, ook precies hetzelfde. Dus hetzelfde wat Floor zei. Ja, vooral in de binnenstad is het een hele grote kans voor ons. En ook gewoon een mooie keuze om hier stage te lopen. Je kan met elke doelgroep aan de gang. En op persoonlijk vlak kan je ook heel veel leren hier. Dus dat is het belangrijkste voor mij. Wat is jullie persoonlijke tip die jullie aan nog jongeren dan jullie willen meegeven? Doe je best op school. Doe wat je leuk vindt, dat. Ja. Precies hetzelfde. Ja, doe je best op school. Goed luisteren naar je ouders. En vooral doen wat je leuk vindt, zoals Floor heeft gezegd. Nou, dan wens ik jullie dan van harte toe. Doe wat je leuk vindt, dan komt het allemaal goed. Dank jullie wel. Succes. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Oonktime Roermond en EuroPC Roermond.